Overijssel had maandag de primeur en morgen volgt Friesland alweer. Iedere dag een televisiejournaal met nieuws uit eigen streek in eigen taal of eigen dialect. De regionale omroep wordt volwassen, al blijft het behelpen, want geld is het grootste probleem. Vooralsnog moeten ze zichzelf bedruipen met behulp van sponsors, reclame en hier en daar wat subsidie van de provincie. Om kosten te besparen springen de regionale omroepen zuinig om met hun personeel. De verslaggever is ook regisseur en presentator tegelijk. Toch zijn de verwachtingen hoog gespannen. Omroep Friesland bijvoorbeeld rekent op een kijkersaandeel van maar liefst 20%. Met iedere dag een journaal om 7 uur 's avonds, gevolgd door een rubriek met achtergronden. Nova in de provincie dus. Uw verslagjouwer Reinier van der Hout zeeg in Ljouwerdroen bij het marchen van de eerste uitsturing van Omroep Friesland. Ik ben hier in de buurt van Hilversum en dan kan ik thuis 24 kanalen op mijn televisie ontvangen. Nou, ik zul er haast nooit naar. Dan denk ik, dan komt er nog een 24e kanaal bij. Net voor mij, maar voor die mensen in Friesland. En dan denk ik, wordt het net te volle. Jerry, hem wat voorbij? Hallo. Ik heb de lieder even dwaan. Nog 15 seconden. Oh. Attentie bij het 1. 5, 4, 3, 2, 1 en oor. Je praat met Albert Jensma van Omroep Friesland Regio TV. Kun je mij getroffen binnen met de heer Eerhard? De komst is liefst dat er onrendabele spoorlijnen opdoekt worden. Dat zei minister Maaiwegge juster op een CDA-keerkomsten in Snits. In Friesland zou het gaan om de spoorlijnen Ljouwert Haas en Ljouwert Staren. En dit is volwaardig algemeen beschaafd Fries? Ja, als het goed is wel. Ja. De Friese klanken meer wat oors, hè? Dus gewoon een schreeuwwezen. Vregen is gewoon mijn E. En dan was het heel Fries gemaakt en dan zette ik nog een A tussen en dan werd het vreegje, want dan is het niks meer. Het is nu 10 minuten tot 10, dus eigenlijk maar we voort naar Houtige Hagen. Dat is een dorpje met zo'n 1000 inwoners. En ja, dat dorpje dat rekt al jaren op een nieuwe sporthal. Maar nu had de gemeente Rie van Smelngelo, die had juist besloten dat de bouw net teruggeeft. Nou is het NOS-journaal, ja, maar wel steeds toch een begrip. Van dan een stap. Dit is wel een wis, maar... Het valt me op dat de mensen in Friesland die zitten van voortdurend dat zijn jongen zo'n goede baan op jou om hier als een avontuur te beginnen. En de mensen in Hilversum van mijn leeftijd die zeggen wat prachtig, wat een uitdaging. Als er in mijn provincie straks weer zou ik beginnen. Jongens, ontzien. Nou, hoi. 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 Maar we moeten zorgen dat we 1:30 terug zijn, zoiets. Waarom? Nou, dan kan ik een uurtje spotten en dan kan ik om 2:30 kan ik, monteren. Ja. Snap je? Dan is het om 3:30 klaar. Hopelijk. Ja. We beginnen met een speciaal programma. We beginnen met Joert en Boppedot. Joert, dat is Fries voor vandaag. En dat is dus een nice programma. Het journaal van Omroep Friesland is maar. Daarna hebben we Boppedot. Boppedot is een achtergrondprogramma en dan praten we terug over de meest wichtige zaken uit het nieuws. Oké, dus, Doe je de hele groep of doe je... ik heb de hele groep erop, ja. Ja. Wat betekent het eigenlijk voor je school? Voor onze school betekent dat wij met de gymnastieklessen helemaal aanwezig zijn op oren plakken. En dat we dus met de bus naar de gymlokaal dan moeten daar. De politiek in Smellingenland houdt met om maken afspraken. Dat vindt het Raad van de Squallen in Houtige Hagen. Het dorp krijgt geen sportsales, zei het de gemeente die juist jong besletten. En seismologisch onderzoek op Skilge, maar ze eventuele proefboring staan kost behinden. Gerard is nu bij de wethouder van Smellingenland. Bijma over de sporthal in Houtige Hagen. Hij heeft in Houtige Hagen al opname maken. Dus geweldig leuk. Een heel nieuw station en is reuze modern en zo. Maar is er eigenlijk wel voldoende nieuws in Friesland? We hebben hier 2 dijbladen, gelukkig. 2 zelfstandige dijbladen, denk ik nog. En die hebben alle dagen 5, 6 regio's zien met Nijs. Het moet al raar wezen dat allemaal op Friesland en net met televisie zien Nijs uithellen. We hebben ons eigen radiostation, die ik tolwoorden daar in de loft is. En ik altijd Nijs brengt
Nijs is er genoeg. Meer dan 10 jaar is er in Houtige Hagen crevière voor een nieuwe sporthal. De bevolking die reed zelfs 200.000 boenen bij elkaar te krijgen. Maar je zit net de eerste timecode op, 2:30. Hoe weten we dat? Nee, die is altijd 2 rond. Dat is standaard. Ja, maar is het ja, goed dat is maar? wel, ja, dat is Oké. En ik ben ervan overtuigd dat Omroep Friesland met zijn radio en dan straks met zijn televisie helemaal de meest taalbevorderende instantie in Friesland is. Een mooi tiertik om een uur te zien. Dan hebben we 2 items en dan zien we letterlijk wel op een dag wat we nog doen. Ja. En dus net te vallen. Nee. Desnoods pakken we een paar items die we wel hebben. Ja. Gewoon om de uitsturing te oefenen, maar die meesten net te vallen te belessen. Zullen we dat over praten? Ja, dat vind ik een goed plan. De grote droom is dat er een bestuurder opstapt om naar aanleiding van de berichtjouwing van Omroep Friesland, als er wat voor mis is, maar zien beleid. En zit zoiets al aan te komen in dit stadium? We zijn druk aan het ziekje. Sjoerd van Aalsum, ik ben van de actiegroep Chin MTC bij Ritsen de Geest, Ritsen Ziel. Wat heel mooi het megapark. Petitie gezamenlijke actiegroepen in de verskate grootschalige projecten in Friesland. Actiegroepen in Grout in de omlezing van het Prinses Margrietkanaal. Ritsen Ziel in de bouw van het Milieutechnologisch Centrum. Snits in de omlezing van de Roenwaai. Jereveen in de omlezing van het megapark. Een kopie van de blad Inja? Hier heb je blad 1 en 2. Ja, dankjewel. Tegen een brandende vraag. We beginnen met 3. Attentie 2 en oer. En die baan die stiet nog net kleren wat je even tot de technische storing oplost is. Dus denk ik dat het helder is in Friesland. Met zijn eigen cultuur en een eigen taal en zo'n duidelijk eigen gezicht. Dat moet kennen. Altijd ergens in Nederland een kans had, dan is het in Friesland, denk ik. Beginnen we helemaal op Nij? Ja, we beginnen helemaal op Nij. Oké. Goed. Overijssel, Friesland en op 2 maart gaat ook Zuid-Holland TV de lucht in met nieuws uit de eigen provincie.